naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Cultuur Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 0649528228. Tot dan! Yes, kijkers, goedenavond. We zijn vandaag hier bij het Onafhankelijkheidsplein. En ja, we gaan zo meteen de mensen spreken. Wat we hebben gemerkt de afgelopen tijden is dat er zowel overdag als in de avond heel veel protesten worden gehouden of mensen hun stem worden laten horen over de situatie in Suriname. En dat zij sowieso ook veel beter willen in Suriname. Wij gaan u meenemen naar het moment van deze bijeenkomst, deze avond waar er gebeden zal worden en ook gelopen zal worden. Welkom hier op het Oud-Vlaggenplein. Mijn naam is Clyde Ford. Ik ben samen met Sharon Rogers, Elvira Sandy, Rita Chanaway, Sherida Morman, Sherwin Valies, Raman Hooplot, Harold Pramsoek en Sharon Pawiro Rejo zijn wij in de groep Funa Lobby Kiesrenang. En Sharon is natuurlijk de initiatiefnemer. Ze heeft ons gevraagd om bij elkaar te komen. Om haar gedachten te delen. Om vanavond iets te doen. En we hebben ja gezegd. Omdat het iets is dat voor ons toch wel positiviteit teweeg moet brengen in die samenleving. Ik geef u kort aan wat we allemaal gaan doen. Voordat we starten met de loop. Zullen we van diverse religieuze groepen. Zullen we een kort gebed hebben. En daarna gaan we lopen onder begeleiding van de politie. Als we terug zijn gekomen, dan bidden we nog eens een keer. En dan sluiten we af met een dankwoord namens Sharon. Mag ik Sharon uitnodigen om u kort toe te spreken? Mag ik een applaus voor de initiatiefnemer Sharon Rogers. Dankjewel Clyde, dankjewel. Laat me zeggen, ik ben de initiatiefnemer. Maar zoals ik weet, we zijn allemaal hier met een bepaald doel in dit leven. En ik doe slechts wat ik moet doen. Ik ben de boodschapper. En ik heb de boodschap doorgegeven. En het is de bedoeling dat iedereen die de boodschap ondersteunt, dat die participeert, dat die dus meehelpt. Dank u wel voor uw aanwezigheid vanavond. Dank u wel dat u tijd vrijgemaakt heeft om vandaag hier aanwezig te zijn. Dat toont dat u nog genoeg liefde heeft voor Suriname om die tijd vrij te maken. En dat waarderen wij van de organisatie ten zeerste. Ik ga geen lange preek houden, maar ik wil u wel voorhouden een lied dat de afgelopen dagen heel veel wordt afgedraaid via de media. En het lied heeft mijn hart gestolen. De woorden van het lied hebben mijn hart gestolen. En ik wil dus citeren de woorden van het lied Wina Sranang, Sranang na wie. Lobby na akrakti fu na trubondru fu strei na strei de wisranang. Da mooi kondre fu wi, wa mooi bromchijari. Na historia meki wi ala deja. No wi ala esingi opo kondre mang. Wi musu bondru fu tego di wansranang. Wo seki sranang, wo sek grontapu. Wo strei fu seta kondre. Wi na den ston fu tu sranang. Wi na sranang. Sranang na wi. Wi na sranang. U horu sref makandra. Bruya sref nomus man broko wi. Lobby nanga bribi e meki dren kontru. Yuru doro fu scrivi wa new historia. Wa new historia di umba kapiching. Wo sek sranang, wo set grontapu. Unu na deston futu sranang. Yese arki, ai eshi mofo etaki. Ati muskring, funa trubondru, di wipi king. Ai sranang. Awansi opewi ala komopo. Sabitaki, buyeye, lontuwi. We moeten niet vergeten dat we allemaal hier
Onze voorouders hebben hun weg gevonden naar hier, onder verschillende omstandigheden. Niets is toeval. Alles is omdat het zo moet zijn. Uiteindelijk is het wat jij van jouw leefomstandigheid maakt. Suriname is ons geboden. Suriname is het paradijs. Geen enkel land op de wereld is zo goed, is zo rustgevend, is zo prachtig als Suriname. Laten wij als Surinamers het koesteren. En laten we dat doen door onze doen en laten. Laten we dat land schoon houden. Laten we positieve woorden naar het land toe uiten. Het is onze taak als Surinamers om de verantwoordelijkheid te nemen en onszelf een spiegel voor te houden. Wanneer we praten over onze leiders, dat zij het minder goed doen, moeten wij niet vergeten dat wij onze leiders daar geplaatst hebben. Op basis waarvan plaats je je leiders? Waarnaar heb je gekeken? Is het omdat je wilde dat die man jouw belang moest behartigen? Nou, dan zullen we dat krijgen. Maar op het moment dat we een keuze maken op basis van vertrouwen, dan weten we dat we dat gedaan hebben omdat we zelf als Surinamers het beste willen voor Suriname. Dank u wel nogmaals voor uw aanwezigheid. En laten we vanavond zoveel mogelijk onze positieve energie uitsturen naar Mama Saranang. Laat Mama Saranang trots op ons zijn. Laat ze zien dat er genoeg kinderen zijn die hoop in haar hebben. Laat ze zien dat er genoeg kinderen zijn die van haar houden met geheel hun hart. Laten we die liefde vanavond delen, maar ook na vandaag. Aan onze mede-Surinamers die we tegen zullen komen. Laten we elkaar corrigeren wanneer het verkeerd gaat. En laten we niet staan en toekijken hoe dingen verkeerd gaan. Want uiteindelijk, als het verkeerd gaat, leiden wij allemaal eronder. Ik heb geloof in Suriname. En ik weet dat u, die hier vandaag aanwezig bent, dat u dat ook heeft. En daar dank ik u voor. Dank u wel nogmaals voor het hier willen zijn. Dank u wel, Sharon. Dan ga ik gelijk door. Mag ik uitnodigen Pandit Yankee van de Hindoe gemeenschap om een gebed te doen. Hariom, hariom. Mijn mensen, van harte, goedenavond. Sabiko Ram Ram, Namaskar, Assalamu alaikum. We gaan nu gezamenlijk bidden. Als iedereen recht mogen staan. We gaan de handen voor op onze eigen manier. En 3 keer de Om mantra reciteren. En daarna gaan we verder bidden. Als we onze ogen mogen sluiten. Yes, we staan bij het Oude Vlaggenplein. Dat is op het Onafhankelijkheidsplein. En daar heb je dat een groep mensen zich hebben verzameld. Waar ze bidden voor een betere tijd in Suriname. We hebben nu gebeddiensten van de religieuze organisaties. En er wordt gebeden voor beterschap van Suriname onder andere. En ook voor het succesvol verloop van deze loop die is georganiseerd. Zo meteen krijgt u nog meer beelden van de loop te zien. We hebben mensen met kaarsen gezien. Mensen die zich hier hebben verzameld en met een kaars zijn gekomen om te bidden voor Suriname. Een dag voor de onafhankelijkheidsviering van Suriname. We hebben het gezien, we hebben het gehoord gedurende de weken daarvoor. Dat mensen niet eens mee zijn dat er wordt gevierd. Mensen zien er niks voor om te vieren de onafhankelijkheid van Suriname anno 2022. Dat vanwege de enorme armoede waarin het land momenteel verkeert. En deze groep heeft zich dan verzameld om haar stem te laten horen. Of om iets eraan te doen, te bidden voor Suriname, een loop te houden, om aandacht te vragen voor de situatie in Suriname. Ja, goedenavond, we staan hier met de heer Salman. Heer Salman, u heeft ook gekozen ervoor om dit te ondersteunen. Waarom heeft u ervoor gekozen? Wat heeft u aangesproken om te zeggen meko to meko waka? Ja, het is een positieve oproep. Als een even saptaki 47 jaar geleden onafhankelijkheid, de Makara onafhankelijkheid die als een nawilo bisaranang, dan kunnen we niet anders dan een positieve oproep, anders dan de andere soorten van oproepen, dat we die komen ondersteunen. En eigenlijk had ik hier dus ieder verwacht. En ik zie ook van dat we hier verschillende bevolkingsgroepen hebben.
voor ons een goed ding. Om te zien van ons dat we in bundeling dingen samen kunnen doen. En ik denk van geestelijk zal dat ons meer positiviteit geestelijk kunnen we daarmee meer positiviteit verwerven. Ja, ik heb die gedachte ondersteund, omdat ik vind van dat dit een juiste oproep is. 47 jaar onafhankelijkheid. Je bent ouder dan dat. Van waar we komen en waar we nu zijn, is het uw verwachting geweest? Wel, men zegt, dingen kunnen altijd beter. Het is niet wat het moet zijn, maar ik denk van dat we als mens moeten proberen om dat wat niet goed is, om de dingen recht te zetten die rechtgezet moeten worden. En daarin zit onze kracht als mens. We moeten komen en ons meer vanuit een geestelijke benadering de dingen zien, de dingen doen die ons bij elkaar kunnen houden en brengen. Als we kijken dus naar wat het geweest is, maar we moeten ook denken van dus dat we in kracht moeten groeien. En we zijn 47 jaar pas oud. We moeten in kracht groeien. En ik denk van dus dat met een stukje leiderschap die ons triggert, die ons op een juiste spoor kunnen brengen of leiden, dat we met goede leiders dit land wel naar een grotere hoogte kunnen brengen. Maar positief is dat die onafhankelijkheid of de stap naar de onafhankelijkheid is gezet. En dat wij als mens, wij als bevolking daaraan onze krachten moeten geven om er een mooi land van te maken. Dank u wel. Nog een vraag. De Stille Mars gaat nu van start. De mensen verzamelen zich op de straat. Ze zullen begeleid worden door de politie die ook aanwezig is om het geheel te leiden. De loop zal plaatsvinden door de binnenstad van Paramaribo. We zullen nog proberen om een van de personen te spreken die ook de leiding heeft hier. Yes, we staan met de initiatiefnemer hier van deze stille loop, mevrouw Sharon. Wat heeft u bewogen onder andere om dit te doen een dag voor de onafhankelijkheid? Nou, wat mij bewogen heeft is mijn bezorgdheid over de ontwikkelingen in Suriname. Ik ben een echte nationalist, ook al moet ik het zelf zeggen. En ik ben vaak bezig met Suriname, over de wijze hoe Suriname zich ontwikkelt en hoe het beter kan. Ik wil niet naar het buitenland. Ik heb zoiets van, mijn moeder heeft me hier gebaard, hier hoor ik thuis. Dus wat de omstandigheden ook mogen zijn, hier moet ik blijven. En ik heb dan geen andere keus dan zelf ook wat te doen om de situatie, indien het niet naar wens is, om te helpen om daar verandering in te brengen. En ik werd dus woensdag 9 november werd ik overmeesterd door een gevoel. En zoals de vele gevoelens die ik krijg, maar die ik dus meestal wegdenk. Maar ik had die woensdagochtend had ik geen keus. Ik kreeg het gevoel van, we moeten iets doen. We kunnen niet blijven zitten en al deze negativiteit op ons af laten komen. En ik kreeg toen de ingeving van, laten we een stille mars organiseren. Een stille mars aan de vooravond van de onafhankelijkheid, waarbij we de onafhankelijkheid met positiviteit inluiden. En de bedoeling is dat mensen komen met hun positieve energieën om het land in te sturen. En licht, dat zorgt ervoor dat alle duisternis verdwijnt. Dus met de gedachte een kaars of een fakkel of een flashlight meenemen om dat licht ook uit te stralen. We gaan 47 jaar revidentie vieren. Bent u eens met de viering hiervan of denkt u van het moet op een andere manier? Oh nee meneer, ik ben helemaal niet eens met de viering. Als ik de president was van de Republiek Suriname zou mijn statement zijn geweest. Beste landgenoten, hoezeer ik heel graag onze 47-jarig bestaan zou willen vieren, bieden de omstandigheden van dit moment mij niet de mogelijkheid om dat te doen. Ik wil u vragen om vandaag 25 november 2022 samen met
de regering in gebed te gaan voor Suriname. Te gaan bezinnen. Hoe willen we verder met Suriname? Wat moeten we doen om Suriname uit deze situatie te halen met z'n allen? Ik wil u vragen om mij bij te staan om alle positiviteit naar buiten te halen, zodat wij verder samen kunnen. Er is geen reden tot feestvieren. Er is totaal geen reden tot feestvieren. Mensen pinaren. Mensen lijden. Mensen gaan dood. Het gaat niet goed in het land. En ik denk dat een echte leider dat door zou hebben. Ik ben heel erg diep teleurgesteld in onze president, mijn president, omdat ik andere verwachtingen had. En niets is zo pijnlijk wanneer je verwachtingen hebt en die worden niet nagekomen. Ik ben heel erg teleurgesteld. Maar uiteindelijk heeft de president een eigen verantwoordelijkheid. En die verantwoordelijkheid zal hij zelf moeten dragen. Hij heeft iets op zich genomen. Ik hoop dat hij zich bewust is van wat hij op zich genomen heeft. Dank u wel. Dit was mevrouw Sharon, een van de initiatiefnemers van deze stille loop. We gaan verder, we gaan aansluiten bij de groep. Niet zo groot, maar toch voldoende om het signaal te geven van wat men wil. We gaan proberen om de lopers verder ook nog te spreken. Kijken wat we daaruit kunnen halen. En we zijn nu aan de Kombeeweg. En de loop die vindt nog steeds plaats. We zien de mensen hier met een kaars die de loop hebben gejoind, ja. Die stille loop. We zien jong en oud, verschillende culturen. Het gaat niet om één bepaalde ras die hier aan deelneemt. Het zijn Surinamers allemaal die hebben besloten om deel te nemen aan deze loop. Oei. U neemt deel aan deze loop. Waarom heeft u ervoor gekozen om dat te doen? Omdat hetgeen de initiatiefnemer naar voren bracht, sprak mij zeer aan. Er is zoveel negativiteit in het land, over het land, terwijl het land zelf ons niets heeft misdaan. Integendeel krijgen wij zoveel van dit land, maar we blijven het land bevuilen, vernietigen. En ik wil samen met de initiatiefnemers proberen een signaal te geven om vaderlandsliefde te stimuleren. Want we merken dat het wordt geïdentificeerd met politiek, met de leiding. Als de leiding het niet goed doet, ik wil het naar Suriname dwingen. Het gaat niet om de leiding, het gaat niet om politiek, het gaat om het land. Stimuleren van vaderlandsliefde. En dat spreekt mij zeer aan, omdat ik daarmee eens ben. We hebben 47 jaar revidentieviering straks. Bent u iets met die viering of zegt u van het moet anders? Niemand kan tegen onafhankelijkheid zijn. Je kan alleen misschien een mening hebben over de manier waarop. Maar we moeten onafhankelijkheid vieren. Dus morgen bent u normaal in de stad, want u hoort mensen zeggen, die viering moet er niet zijn. We mogen... Je hoeft niet in de stad te zijn om het te vieren. Je kan het ook thuis vieren. Hoe je het viert is aan jouw eigen invulling. Maar niemand kan tegen onafhankelijkheid zijn. U bent ouder dan de onafhankelijkheid zelf, als ik zo naar u kijk misschien. Maar had u gedacht dat we op dit punt zouden zijn vandaag anno 2022, 47 jaar onafhankelijkheid Suriname? Ik praat niet over de politiek. Deze loop heeft te maken met vaderlandsliefde die wij willen stimuleren. Het heeft niets en dan ook niets met de politiek te maken. Wat mij betreft in ieder geval niet. Oké. En dan verwacht u dan morgen ook de samenhorigheid en alles te zien dat Suriname uiteindelijk uitbeeldt, die vaderlandsliefde vooral. Dat gaat niet morgen gebeuren. Met morgen is gewoon een momentopname. Ik praat alleen erover dat wij moeten proberen, wij stimuleren die vaderlandsliefde. We gaan niet, ik blijf het zeggen, ik kan niet zeggen van I love Su.
en je smijt eten uit je auto. Je gaat je oude wasmachine dumpen in de boomskreek. Je dumpt een dode hond ergens bij iemand anders in de buurt. Dan hou je niet van Suriname. Het land heeft jou niets misdaan. Hele mooie boodschap. Dankjewel. Alsjeblieft. Yes, zoals u het heeft gehoord is deze loop om vaderlandsliefde aan te wakkeren bij de Surinamers. En dit is gedaan een dag voor het vieren van 47 jaar onafhankelijkheid van Suriname. Saamhorigheid moet er zijn. Mensen zijn niet eens met het pad dat Suriname op dit moment is ingeslagen. En ze proberen met deze loop aandacht te vragen voor dit vraagstuk vaderlandsliefde. Ook wij van Kulturu TV hebben op verschillende manieren geprobeerd om dat ook aan te wakkeren bij Surinamers. We hebben een track daarvoor uitgebracht, vaderlandsliefde. En ja, we hopen en we geloven dat het goed zal komen. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yes, we hebben hier ook de heer Clyde Fort, die bij deze loop betrokken is. Meneer Fort, vaderlandsliefde, wat is dat voor u? Nou, voor mij is vaderlandsliefde houden van het land. Je geven voor dat land, werken voor dat land. En ervoor zorgen dat je positief je bijdrage levert. Wij gaan voor positiviteit binnen Positive Movement, dus we moeten ondersteunen aan organisaties. Positive Movement, 2022, hoe beleeft u die vaderlandsliefde? Nu vergeleken met wat Misaptaki, die een mooie leeftijd ba, van je grokong in de vaderlandsliefde, van adeno vergeleken met Fosigio. Nou, vanuit mijn positieve gedachten heb ik altijd geleerd, en ook toe vanwege mijn discipline, voor loba kondre, voor rokoga kondre. Dus ik heb vanuit die hoek heb ik mijn bijdrage blijven leveren. Zeker als Positive Movement, om mensen bewust te maken van, ik ga zelf planten. Doe aan zelfredzaamheid. Dus dat is mijn bijdrage geweest. En misschien dat ik wel eens maar begreep, dat ik dat moest gaan brandschrijven. Dus misschien dat ik wel eens maar begin ondernemen. En dat is voor mij eigenlijk als roto voor ik kan die lobby terug naar Kondre. Want na Jaonde en altijd met taki, ik kan doen ja Kondre. No actie sa Kondre kan doen hier, maar zij kan doen ja Kondre en dat nam me bijdrage. Wapwa heer Kondre Fusrefino, 47 jaar ba. Event aku go om bunanga a Kondre Srefi nanga a grong alasan sa abi want we mogen nu zelf beslissen. No man mag na unu beslissen like Kondre. Hoe gaan we ermee om? Ja, dus alasma natuurlijk alasma abe igi fasi, igi denki. If mimus analyseer in de 47 jaar per unde, dan mi vind persoonlijk dat una doro ete. En omdat una op een gemeenschappelijke doel, ook moppen vanuit aan mama bere, de do alasan juno, toch Nederland was ons moederland, de ma be sorguno, ube Marokko, maar we hebben zelf nooit nagedacht van waar willen we met Suriname. En zolang we tjara praxeri dat kawang, mina denk wat door pom doro. Dus nou boskopo me wanti, omus kawang dan tak na osrefi. En ik denk dat zeker de komende 47 jaar ook aanhaling die een generatie samuskong voor tak san doen na akonder. Want plan moest zodat ook kan roko
gezamenlijk alla de edenawang voor chasranang gona tra level. Want tamesi tangano uloba ona afhankelijkheid ulop tax mamos jom pakket uno de zelfstandig sman poruno en dat ook of afrex en we lukuno a generatie funo fast money de mannen roko tranga dus wat ik ook geen praxeren over een pistool dat hij anders onordoro en dan wat tang die trasmaschuld maar een beetje nou schrijven. Dit bij de meneer Clive Ford, dan een positive movement, een positive boodschap. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Jackie Sophia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, Ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri Koroni, komit Saramaka, Matare Tidoti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij pleidoel. Ja, we go stuka, fuka bereik doel, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, hoe schreef viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. Hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wansi ya faya let die baka. Srana mushai, was pet die baka. Begi God of knapa ou fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Taora lobi in you ati. For your fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Vaderland, Suriname is your vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan. Dat me biggest pano komita date mi greedy. Who want chin san voor de chief mi kanyang. En de wan sana Europa o me yari etang. Ma fir de srefi le kwan jaja tranamang. Uno hor not lo, tambri binu srefi. Una de west tranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland.
Heb jij een bedrijf of product? Laat ons jouw product of dienst promoten. Voor meer info ga naar kulturu.com.